Nou gaan we, laten we even naar IS gaan. Ik geloof dat 8 van de 10 mensen die in het kader van IS zitten... oud-Irakezen zijn uit het leger van Saddam Hussein. Hè? IS is grotendeels een Irakese organisatie. En laten we maar starten op het moment dat de Amerikanen Irak bezet hebben. Dus dat is vanaf 1 maart 2003. En toen moesten ze moesten iets met Irak, als je het eenmaal bezet hebt. Laat ik er nog even kort bij zeggen. Er was geen enkele reden om dat te doen. Saddam Hussein had totaal niets te maken met 9-11. Dat hebben de Amerikanen uitgevonden dat het wel zo was. Een hele lange propagandaoorlog gevoerd dat het zo was. En nu hebben ze Irak bezet. En vanaf dat moment hebben ze vrijwel alles fout gedaan. Ze hebben de Baathpartij opgeheven. Dat was het officiële politieke instrument van Saddam Hussein. En ze hebben bovendien het leger ontbonden. Allemaal Bremmer, ooit ambassadeur van de Verenigde Staten in Nederland. Toen al een vervelend autoritair baasje. En dat was hij in Irak uiteindelijk ook. Want dat betekende dat duizenden en duizenden mannen met een heel behoorlijke baan en een heel aardig inkomen plotseling... Alles kwijt waren. Ja, alles kwijt waren. Ze hebben heel kort nog een soort uitkering gekregen, maar dat was volstrekt onvoldoende om van te leven. Ja. Dus wat moesten die mensen? Het waren vrijwel allemaal Soenieten, want het regime in Irak was een Soenitisch minderheidsregime wat de Sjiïtische meerderheid onderdrukte. Dus de meeste van die lui hebben zich onmiddellijk aangesloten bij een soort van low-key opstand tegen de Amerikaanse aanwezigheid. We weten allemaal hoe effectief die in feite is geweest. Ondertussen bouwden de Amerikanen aan een democratie in Irak... en de Sjiïten zijn daar in de meerderheid. Dus het lag nogal in de verwachting dat er ook een Sjiïtische regering zou komen. Onder leiding van precies de verkeerde figuur, Nouri al-Maliki. Ja. En wat heeft hij gedaan? Die heeft eigenlijk in toenemende mate een sectarisch intolerant bewind gesticht... waarbij Soenieten werden ontslagen, de Soenitische vicepresident moet vluchten naar Koerdistan. Het was een wanvertoning. En daarvan heeft eigenlijk de beweging, die eerst Al-Qaeda in Irak heette, gebruik gemaakt om in feite een soort van weerstandsbeweging te stichten. Die Al-Bakr al-Baghdadi, die daar nu de baas van is, die is in ongeveer 2010 is die daar... de leider van geworden. Niemand stelde zich daar veel voor, maar hij blijkt dat enorm goed gedaan. Hij begint zijn carrière in een Amerikaans gevangenenkamp in 2004... waarin hij in feite al die lui heeft leren kennen... die nu het kader vormen van IS. En zij richten zich, IS richt zich in eerste instantie tegen Assad... en wordt door bijna iedereen, ook in het Westen gezien... als misschien ook nog wel een partner tegen Assad... Ja, ze hebben de Syrische burgeroorlog gebruikt als een soort van opstap naar een beheersing van gebied. Hij begon, op een moment heeft Al-Bakr bedacht, ik wil eigenlijk een staat stichten, het nieuwe kalifaat geheten. En al die Sunni-steden die langs de Eufraat en de Tigris liggen, hadden schoon genoeg van het Sjiïtische bewind. En dat was allemaal keurig voorbereid en hebben zich laten bewerken door IS om in feite onder IS-gezag te geraken. Ja. Zo is in feite het nieuwe kalifaat ontstaan. In Syrië was dat ook mogelijk, omdat IS zich daar vrij snel gericht heeft tegen andere verzetsgroepen tegen Assad. Ja. Maar in algemene zin kun je zeggen, hebben de Amerikanen dus eerst de basissituatie gecreëerd waarin het mogelijk was om de IS-beweging van de grond te krijgen. Zonder de Amerikaanse interventie in Irak, nogmaals een totaal overbodige exercitie, zou dit allemaal niet gebeurd zijn. Dat is de ironie van de zaak. Wij vechten nu tegen een monster wat Amerika gecreëerd heeft. Ja. En als je met Amerika identificeert, kun je zeggen wat wij zelf gecreëerd hebben. Nou ja, goed, ik zeg we zelf, omdat wij natuurlijk, wij ook Nederland, in zekere zin een betrokkenheid hebben. Nou ja, wij zijn zowel in Afghanistan als in Irak betrokken geweest bij het Amerikaanse optreden. En dat hadden we naar mijn idee zeker niet moeten doen. U hoort